De bel doet het niet. Mogen we even op bezoek komen? Ik heb het gedaan. Ja, dat is niet wachten. Zaken. Ja. Zou je toch denken van dat ze ook iets met Scandinavië hebben? De leukste deurbel ooit. Want de echte deurbel die is... Dus kijk of we wel contact kunnen maken. Ja. Hallo! Een hele goedemorgen. Goedemorgen! Goedemorgen. En, wat een gave bril. oh, dankjewel. Mogen hier? Hi! Vaker, weet je. Hallo. Hallo. Bas van der Zwaan, L1 programma onderweg. Oh, wat leuk. Kent u het? Ja. Serieus? Oh, nou. Fijn. Ik zit hier voor de deur geweest met, weet dat, eindigen op toch, toen op de deur afgeroepen, voor de deur lang afgeroepen. En dan willen jullie naar binnen komen? Nou, Dat willen jullie. Dat mag. mag dat? Ja, natuurlijk. Want u, doet u nog steeds met vogeltjes? Ja. Jessie? Ja, graag. Kom binnen. Wat leuk. Zijn dit allemaal prijzen die u gewonnen heeft Oh, terug. met de vogeltjes? Ja, onder andere. Niet alleen. Onder andere. En met schutterij en waar nog meer mee? Nee, alleen dat hè. Schutterij, vogels. Maar de meeste met de vogels volgens mij. Hij Wat hè, leuk. de vogels. Oh, dus ik had al voorgezien dat er hier wellicht een border collie aanwezig zou We zijn. hebben dieren genoeg. Hond, katten, vogels, konijnen. Ja, in de wei zag ik net ook al 2 katjes zitten. Ja, die zijn voor mij waarschijnlijk. We gaan een beetje opruimen voor mij, dus let niet op de rots. Ja, die heb ik net gezien. Ja, dat is Roejoep. Hoe heet die? Roejoep. Roejoep. We praten ook eens plat voor de verandering. Roejoep. Ja, ik zeg hetzelfde, alleen dan anders. Hoe gaat dat samen trouwens? Katten en vogeltjes? Geweldig. Ja, je moet ze er niet in zetten, want dan hebben we geen vogels meer. Maar zolang hun er niet in kunnen, komt het goed. Ze krijgen af en toe nachtpak als ze te veel in de foyer hangen, maar over het algemeen genomen gaat het goed. Wat zie ik nou? Wat is dit nou? Fotobomen, ja, dit is konijnen van, Konijnenhaven, maar Agora's. bij fotobomen. Kunnen ze nestjes Oh, daar bouwen ze nestjes mee. Ja. Ja. Nou ja, toeval bestaat niet, want ik zag... Goedemorgen. Ja, dat is onze waakhaan. Ik zag toevallig net op Facebook iemand die had foto's gepost van een meisje en die had een nestje gebouwd met de haren van haar hond. Ja, dat kan. Dus dat doen... Ja. Doen hun ook. Maar dit is niet de eerste veer, hè. We hebben er nog 2, 3. Achterin ook nog. Ja, Achterin hebben we iets meer ruimte. gaat u voor? Blijf door de tuin, als we achterin mogelijk zijn. Nee. We kwamen een overbuurman tegen aan de overkant, een hele vriendelijke man. En die zei van nou, ze zouden wel thuis moeten zijn, want ik zie 2 auto's staan. Ja, maar we horen het niet. En dan zit ik daar een pakket te maken, zo dat maar. Vogels genoeg. Ja, je kan hier een heel eind naar achteren lopen. Ja, nog niet helemaal door tot de wallen. We houden, pas op dat je niet van de trap afvalt. Want Oh ja. Die moet nog gemaakt worden. Nee, Heb je gehuurd jongens? Mitch? Let op hè. Afstapje. Ja, we zitten hier met ons heuvelland, maar nog net niet. Maar we lopen ook naar beneden hier. En hier zitten de konijnen en de rest van de vogels. U woont hier wel leuk hoor. Iets anders weten dan jij was hier, hoor. Dat is toch geweldig. Hoe bent u hier terechtgekomen? Mijn man is hier geboren en getogen. Ja, is dit ook elderlijk hoes? Hij is in het slaapkamertje boven. Mijn opa en oma hadden in 1930 gekocht. 39. 1930. 1930. Dat is van niet. Jo, ik wil speulen hè? Ja, we gaan het niet doen. Ga maar af. Nee, anders dan
raak je hem niet meer kwijt, denk ik, hè? Ik zou er niet aan beginnen, want hij houdt niet op. Oké. Ja, Zodat ik zeg stop, maar... En Ja, ik was toen alleen en ik had alleen maar kinderen om me heen en ik wilde heel graag een volwassen leren kennen weer. En toen heb ik toen destijds op internet, dat ging nog dat je moest inbellen en zo. En dan was je echt heel blij dat je eindelijk contact had. En daar had hij op gereageerd. Alleen ja, hij woonde dus hier en ik woonde toen destijds in Lelystad. En dan is hij een half jaar heen en weer wezen pendelen. Alleen niet met carnaval natuurlijk, dan krijg je hem niet vast. Wie pendelde er het meest? Hij? Ja? Ik had geen auto en geen rijbewijs, dus... Maar uiteindelijk deed hij het met de trein, maar dat ging toch wat goedkoper als de auto. Alleen met carnaval niet, dat was mijn eerste keer dat ik hier kwam. Ik had nog nooit carnaval meegemaakt, dus dat was... Ja, hoe was dat? Een hele ervaring. Cultuurshock? Ja, nou dat is het sowieso. Het is vergeleken met boven de rivieren en hier is dat toch heel anders wonen, maar ik wil nooit meer terug. Nee, want ja, Lelystad, dat Daar is... klappen ze de trottoirs op om 6 uur, dan is het dood, zie je niks meer. Dus ik kwam hier en ik denk zo vergif, er zijn hier nog oude mensen op straat, hoe kan dat? Zo, hoe kan dat? Wat gezellig, wat leuk. En Ja. hier op de markt in Kerkrade, nou geweldig gewoon. Heerlijk. Ja, dat is leven. Hier leven ze, daar halen ze adem. Ongeveer, dat is het verschil. Die houden we erin. Hey, maar hoe lang is dat dan geleden? Dat 23 jaar. Wauw. Nee, ja. Ik kan me dat geluidje nog heel goed herinneren van dat inbellen voor internet. Verschrikkelijk. We hebben 1 keer proberen te chatten. Dat was geen succes. Nee? Want dan was het nog zo, dan... Dat ging in lettergrepen. Nee, als het te vol werd, dan werd je uit de chatbox gegooid. En dan denk je nu, oh dat maakt niet uit, dan ga je weer opnieuw in. Nee, dan moest je je hele computer afzetten, weer opnieuw inloggen, helemaal alles weer aanzetten en dan kon je pas weer die chatbox in. Dus ik denk van nou, we gaan chatten, dus ik erin, wacht tot hij kwam en ik werd eruit gegooid. Kon dus alles opnieuw doen, ik erin, hij eruit. Nou, uiteindelijk hebben we gezegd, laten we maar stoppen, want dit kost ons allebei belgeld. Terwijl als we het gewoon telefoneren, maar 1 hoeft te betalen. Ja. Dus zo zijn we toch maar gewoon En hoe lang hebben jullie toen een telefoonlijnrelatie gehad, voordat jullie ook gingen pendelen? Best wel lang, hè? Vanaf oktober tot en met januari of zo. December tot januari. Hij is de man van de getallen. Ja? Hij heeft een goed geheugen voor getallen. En toen hebben we dagelijks gebeld en in 2 januari kwam hij voor het eerst naar mij. Want toen moest hij naar een vogelshow toe. En die was in Zutphen, geloof ik. Ja. En toen dacht ik van, dan ben ik in de buurt, dan kom ik langs op 2 januari. Ik had de grootste kerst ooit, want er was helemaal niemand. En ik was helemaal alleen zielig. En toen kwam hij op 2 januari en toen dacht ik, ja... En toen kwam hij met een oprijlaantje, onze parkeerplaats op. En toen, wauw. Hij was echt... hij kwam als geroepen. Ja, best wel. Het was echt tijd op. Maar u zei net, ik wilde wat anders. Ik zat met allemaal kinderen om me heen. Maar... Ja, ik werkte met kinderen en ik had zelf kinderen. Okay. En voor de rest, dus ja, volwassen aanspraak had je dan niet echt. Maar waarom zat u dan met de kerst alleen? Ja, ik ging daarvoor altijd naar mijn moeder en zo. En ik had toen beloofd heel stoer van, en nou ga ik eens alleen kerst vieren met mijn kinderen. Ging niet leuk. Nee. Was echt niet leuk. Nee, toen heb ik me heel zielig gevoeld, best wel. En toen kwam u hier, ja. In Haandar? Nou nee, we zijn eerst in Eigelshoven, want we zouden dan een huisje krijgen. Maar dat kregen we niet, terwijl hij al heel lang ingeschreven stond. Dus we wouden ons eerst in Heerlen stoppen, in Zeswegen. Nou, dat wil je niet opengaaf worden. Ik denk van, dan kan ik net zo goed in Lelystad blijven wonen, is hetzelfde. Hoef ik niet te verhuizen. Dus toen hebben we uiteindelijk toch een huisje in Eigelshoven gekregen, of in de Hopel eigenlijk. Toen hebben we 6 jaar of zo, hoe lang hebben we in de Hopel gewoond? 6 jaar. Ja. 6 jaar hebben we in de Hopel gewoond en toen overleed zijn moeder helaas. En toen kwam dit huis vrij en toen hebben we het dus Kijk, gekocht. op die manier. Ja. En zo zijn we weer terug op de roots. En wie wordt het voor u om dan weer van Egelsen heen eigenlijk naar Hoes te komen? Ja, goed hoor. Ja? Ja, het was zo. Toen waren ze Hoes komen. Ja. En jullie zijn dus nu hoe lang samen? 23 jaar getrouwd en we kennen elkaar straks 24. 2 januari kunnen we elkaar 24 jaar. 25 jaar volgend jaar. Ja. Dus nu kennen we elkaar 24 jaar vanaf 2 januari. En we zijn 23 jaar getrouwd. En ik moel niet plat, maar ik verstond het wel. Mag ik je zeggen trouwens? Ja? Je zou een t-shirt geven, ik moet niet plat. Ja, dan weet iedereen genoeg meteen hier. Ja, ik werk in Margraten bij de kringloop.
En dan doe ik altijd als het einde van de dag is, roep ik altijd om dat mensen dus naar de kassa moeten. En dan doe ik het 1 keer in het Hollands en 1 keer in het plat. Maar het plat, het voelt niet zo van, het is goed. Maar Nee? nee, je hebt zoveel verschillende platten hier. Hè. Mogen we het 1 keer horen hoe dat dan gaat, vlak voor sluitingstijd? Attentie, attentie. Wilst je wel eens naar de kassa gaan om af te rekenen. En een schöne maandag, dinsdag, wat het ook is. Ja. Zo ongeveer. Alleen dan wat harder, hè? Ja, dat is zonder microfoon. Ja, natuurlijk. Ja, weet ik niet. Misschien dat er een gekringeloopt Moet je de echte intercomsysteem zou hardheid zijn. horen? Ik ben een Hollander, hè? Moet je de echte hardheid horen? Dat is ongeveer het verschil van... Ja, wacht even. Wacht even. Ja, kom maar. Attentie, attentie. Wil je het sliezen? Wil je wel eens naar de kassa gaan om af te rekenen? Danken en een schöne mondig. Dat is hard genoeg, want ik zie iedereen dan ook. Mooi, hè? Dus komt zij weer. Ja. Ook al is het dinsdag vandaag, maar Ja, ik denk oké. dat de mensen dan... Schöne dinsdag. Ja, ik heb het gisteren gezegd. Op dinsdag doe ik het niet, van dan werk ik niet. Kijk.